Vroeks TV wat een peerlijn onder oren opzet om jongeren meer in aanraking komen te laten met het Friesk. De items op de stoer waren benamen maken toch studenten van Hegeskwallen NHL die ze haar eerste praktiekondervinding opdienen. Dat betekent wel dat er om de zoveel maanden volgens een nieuwe groep aan het werk ging. Ja, dat het er eigenlijk te laat dat de continuïteit gewoon te leeg was. En we moesten hier steeds weer op nul beginnen. Dus uiteindelijk wie het om een echt goed productiebureau te maken, wie het onderwijsstelsel zoals de NHL dat broekt, ja, dat past er net. Ik wat er heel iets minder Friesk broekt. Bobbe dat slag het vroegs net om de doelgroep te bereiken. En dus gaat de stekker eruit. Spietig van de jongeren die bij Vroeks haar eerste media-ondervinding opdienen. Zoals freelance verslagjouwer Timo Jepkema van Omroep Friesland. Ik vind dat er een podium wezen moet werd jongeren haar een channel laten kennen. En dat koer bij Vroeks TV. En ik denk dat het heel goed wezen zou voor alle jongeren in Friesland als er weer een initiatief komt, like als Vroeks TV. Omroep Friesland zocht nog wel naar het vervolg van de jongeren-aanstuurder.